Afgelopen weekend vond het jaarlijks solisten- en ensemblefestival plaats. In Oerlo kwamen de muzikanten vanuit de Federatie van de Venraayse Muziekverenigingen bijeen om hun muzikale kwaliteiten te laten horen. Nou, we willen het eigenlijk niet als wedstrijd wegzetten. Het is meer om podiumervaring voor onze leerlingmuzikanten te doen. En sommigen ook niet leerling meer. Maar het is eigenlijk voor het podiumervaring en als bijzet hebben we daar ook dat er gejureerd wordt. Zondagmiddag traden de blazers aan. Onder hen waren Nathalie van muziekvereniging De Pilklank uit IJsselstein en Sten van Fanfare Sint-Oda uit Merselo. Zij speelden allebei hun muziekstuk op de bugel. Ik heb net een nummer op mijn instrument gespeeld bij het solistenconcours. Ik heb de Chameleon gedaan en dat is een stukje waarin heel veel verschillende dingen zitten. En daarom een chameleon die kan een beetje veranderen van kleur en zo, dus dat is ook verschillend. En hoezo heb je dan verschillende dingen gedaan? Omdat het de ene keer was het langzaam, de andere keer wat sneller en dan is er zo wat variatie. Je mag een nummer spelen en daar krijg je een beoordeling van bij de jury. Het is gewoon voor de lol dat iedereen een keer wat kan laten horen van zichzelf. En dat nummer, mag je dat zelf uitkiezen of hoe gaat dat dan? Samen met je leraar dan kies je een nummer uit dat je zelf leuk vindt om te spelen en makkelijk, niet gelijk makkelijk, maar dat je het ook kunt spelen. En oefen je daar lang voor? Gewoon elke dag wel een paar minuutjes proberen, maar als het echt niet gaat, dan doe je de volgende dag iets langer. Maar ja, gewoon wel oefenen. En ik zag ook dat er iets heel speciaal was bij jouw instrument. Ja, in het begin had ik er een demper in. En die zorgt ervoor dat het dan een ander geluid wordt. En nu ben je dus al geweest en ging het goed? Ik vond het prima gaan, ja. Wat heb je gehaald aan een score? Ik heb 85 punten gehaald. 83 punten. En dat is hartstikke goed, hè? Maar waarom vind jij muziek zo belangrijk? Nou, ik weet niet per se waarom ik het belangrijk vind, maar ik vind het leuk om te doen. Omdat het toch iets is, daar voel je je goed bij en dat is iets wat moet blijven staan en dat is gewoon leuk om te luisteren en zo. Ook voor meerdere mensen. Ik weet dat het de intelligentie stimuleert. Dat is een aspect. Aan de andere kant, het is natuurlijk fijn om ergens muziek te hebben. Kijk, bij een evenement is niks mooier als dat er muziek is. Iedereen houdt van muziek. Alleen de vorm van de muziek die verandert. Vroeger kende je alleen maar het Harmonie Fanfare Orkest. En nu heb je rockbands, alles wat je maar kunt verzinnen. En daar hebben we dus ook concurrentie van. Hè? De aanwezige jongeren lieten zien dat muziek maken nog steeds populair is. Maar voor de verenigingen vergt het creativiteit om in mooie grootte in de gezelschappen te houden. Doordat er steeds minder gesubsidieerd wordt, is het er ook dat de verenigingen meer commercieel moeten gaan werken. Dus je ziet meer dat er commerciële activiteiten ontstaan. En aan de andere kant samenwerking begint de kop op te steken. Je ziet Leunen, Oostrum samen aan de gang. MSK, Euterpen die samen de carnavalsoptochten doen bijvoorbeeld. Alleen maar om te zorgen dat je toch nog een redelijke hoeveelheid mensen op straat hebt. En volgend jaar zal het festival in Oostrum worden georganiseerd.